Oh, we zijn er. We zijn één foto omdat het intimideerd werd. Daarom, snap ik. Dus er werd 2 uploads. Ja. Ik achter mijn kop plakken. Daar ga ik de apparatuur net voor. Michael die zomt even een linkmonster die er Ja. direct met lezen, want die winnen wat er doet. eigenlijk net wat is een pauper door. Dus krijg ik al lezen. Ja, deze is nog steeds man. Ik vind het wel mooi dat tijdens quarantaine die jongens toch even meekregen, dat is toen nog steeds die angst. De kwaliteit van mijn video is ik gewoon wel hyperskijt. Nou, kennelijk kijk aan de skade aan en daarna kijk aan de Darkloos. Of zo. Nou, dat kan het niet wel. Ja, de Darkloos is goed naar de hond. Ja, je jank. Wat is dit? Koffie is trouwens ook op. Ja, met Just nou een beetje zitten, dit duel Danny. een keer onder de beurt ben je wel. Hoe vind je dat dit altijd lang wordt? Ja, ik weet dat het spel zit in Wurg. De- Ik denk een beetje met zichzelf bij altijd. De kijkers die hadden een meestal ook krijgt in orken spelen hard. Hoe gang dat? Ik word er naar op gaan. Voelt het mooi? Prachtig, echt weer. Ik wou eens van een hoest staan, maar ja. Ja. Ja, ja. Ik summen. Ik haal die naar de hoorn en die summen. Dat is mijn normal summen. Zo, bevestigd. En hoe doet dat? Ze is wel even niet zo bandage, maar wel. Waarom? Dat is dit op elkaar. Waar is die dat, ja? Dat is dit. Op het checkie. Ah, Ben is Ramos. Ben is dit, maar dat is die Henk. Gaan we nog meer in die Henk? Zet er een gekkie op een darkhole in de dek. Nee, doe Nou, ik eerst een probleem aan. Light Reka, Gemma. Brooster. Denk je het wel best. Danny had een auto in honest. Goed kaartje die Morning Star Michael. Oh, ik ging nog een effect maken, maar dat heeft niet. tel Ja, klopt, die hier best wel specials uit dek doen kan, maar. Nou, dat is Nee. wel best vergeten. Ik geen enkel in wat shit of zo. Doe kreeg ik leven in de eindfeest van die check, maar hè. Goed, ik activeer Sanctuary in the Sky. Ik zet in. Ik zet wat. 2. Nope. Hoezo? Nou, gewoon omdat cool. En zet nou in. En dan best toe. Pak een kaartje. Ja, ho! Dat Nou, ik heb niet met die Henk. Nou, best jong. Asshole. Fuck you en die andere. Ik ging gewoon niks doen, dat ik een effect doe, dan word ik beheurd zo'n judgment en Dat was weet ik wel al wat eens- van peel. Dus we kregen gewoon een scope-sectie. Zo. Doe een hit, jongen. En toen kreeg ze nog een 2 kaart. Oké. Iemand. Dit is gewoon net leuk. Als nou ik verlies, dan is het echt een minste speler in woord, joh. Dit is gewoon een kutdeck. Als dit de hek wordt, joh. Ja, nou en ik scoop. Haha! Ik scoop. Ik vind het echt eerlijk dat Danny wedstrijden het tweede moest gaan met zijn counterferry, dus Danny maar ook Ik eens. je nou eerst. Ja, Ga ik bij, ik pak orkers. Fuck you en nee, dus speelt maar lekker het dek met die jongen. En dit dek dan? Ja, het is dus toen het net Nou, snapt, je het had is dit moeilijk gewoon voor ergens die. uit een kamerbak waar je hel en sleeve, want ik gewoon poep. De kamerbak. Vies dit nou ook beter of minder dan crawler? Dat is gewoon bij de kind, Jank. Ik bedoel te zeggen dat crawler een goed dek is. Nee, tegen pop. Danny crawler, goed dek. Ik had er al zo lang met je spelen, jongen. Had je- Oh ja, dat ben mijn flip effect. Laat je even, Ja. ik sterk even. Ja, Ja. hoe kan je dat binnen? Nee. Ja, dat snap ik. Dat weet- Ik kijk eigenlijk nog PlayStation Lightning Storm of zo. Toen wist trouwens net in wat bovenop lezen, maar gewoon. Hey, daar valt ik niks bovenop te lezen in de dek. Nou, die hebben man. Nou, heb ik een shuffler. Jezus Christus. Hey, ik Dit wil wordt het zien lijntje- extra, zien dat ik nog een power shuffle, want hier sta ik allemaal. Het wordt live de YouTube filmpje hebben. Ja, is goed, is goed, joh. Ja, dat is ook ik het zeggen. Ja, als het nog aan is, dan zeg ik, nou, Ja. het lijkt. Het lijkt me goed, ja. Ja, Tuurlijk. Ja. Ik ja. nou, dat is wel heel Sowieso.
Als er nog gewoon even geen monsters paakt, dan vind ik het best. Als ze dingen gewoon even stil houdt. Kijk gewoon, dat zit er zo weer naar. Achter mij zien we natuurlijk zien lijstboord bij het Yu-Gi-Oh! Lijsten opstaan. Oh! Hier achter staat de uitleg damage stapel op. Graag De eerste? Oh, ik had Battleface. Eerste Ja. Battleface, tweede Battleface. Nee, dat wist de leraar hè. Ja. Hoe ziet ik Battleface bij Danny? Ja. Evenly, daarna is ook nog even. Ja, nog even wel in, wat apart. Ja. Goh, die Evenly is echt een moeilijk kaart, jongen. Ik doe aan, ik heb een Evenly. Thijs. Hoe is er dat waar? Maar steeds een monster van controle. Oh! Die moet target Oh. naar zijn. Maar ik vind het wel best, jongen. Oh, Nog maar oké. thuis zonder Ja. monster. Nee. Maar hopen dat ze monster Geen haast. monster. Ja, ik gewoon. Geen monster. Goed zo. Thijs. Poeh, we dan naar weg. Lekker, lekker, Ik- lekker. ik- De combo wordt er nog steeds hetzelfde van. Nou, dat is eigenlijk Welke ook, combo? Ik weet het niet eens. Barrier statue. Oh ja. Special the deck? Ja, dat mij. Doet dit deck specials? Haast doe het krijgen en spelen. Je doet een special? Nou, maar het is net verkeerd om die aan te staan waar we om te gaan naar de handen. Maar ik Hak hou al die keer vol, hè? dan uit, ja? Nee, maar haak al van, hè? Ik denk het wel, hè? Nee, totaal net door straps. Nou, ik ga ze dan uit, jongen, en ik ga ze Erik naar. Du speelt zelf handjes, vind ik gewoon. Hoe kreeg ik alweer op jou? Oh ja, special is net een probleem voor die. Wat is die camera hyperwazig gewoon. Dat is beter. Dus hij is heel leuk hoe hel ik die homo wat er aan de hand. Maar is een eigen effect. Ja, een effect. Huh? Oh ja, hoe werd anders het alweer? Ja, ik gebruik anders nooit, dus ik ga je flauw idee. Ze is gewoon een effect en dom in die hond. Oh, effect. Die man. Je zo had nou nooit wat verkeerd in. Dat ik er dan maar net bij zijn. maar oké. Nee. Die kook nog wel broeken trouwens hier in zo. Shit. Haast de Jinzo support lezen. Er komt bij een kaart Jinzo support uit. Maar, Wist je toch dat Jinzo een dark machine is? Orcus kaartje. Nou, mij zit samen met die Last Warrior deck. Hey, Cyberstein is ook een dark warrior machine. machine. Gewoon dat kan. Hoe zult het zeggen? Ja! Dan maar toe. Ik ken verder niks. Maar ik ken alleen nog light summon niet hoor. Ja, Ja. Specially of summon? specially. En die had een anders op aan, dus Nou, die hoe dat? geen Nou, battle pak een damage. kaartje. En die barrier statue strijdt in 100 door de sanctuary. Shit, ben er ook dark lords die light binnen de vallen? Maar een lurk. Dark Lords. Ja, Nee. misschien maar hier horen aan logic. Logic. Light. Oké. Nee. Nou, allure. Ja, Ja, doe maar. Nou, pak, vind ik het pak, extra schande van. pak aan mijn dogs. Ik ben dus je net, want dat hoeft nou. Nou, vooruit man maar. Ken dit ding eigenlijk hoor? Zo. Daar is hij. Nee, Wist van Lars en Danny. die had ik. Ben is dit ding hoor. Raar hier. Trade in. Moest deze haren, dit is wel aardig. Zo. Zo. Sterker dat toen, nee, nou ja, toen. Strijdt in 100. Komt dan naartoe hen hè? Lars daar haast er ook nog Wat wat was backrow dat? achter hem, maar ja. Ja. Zend een Dark Lord kaart van Deck naar Graves. Ja, doe maar ja. Als nou wij die Superbia stuurs, dan niet ook die fusie in de pil. Accepteer. Kennelijk maakt nog een spel om een trap, Vind ik wel jongen. lekker. Kennelijk maakt nog een spel om een trap, jongen. Denk ik. Ah jongen, ik stuur die. Rebellion. Ziet er goed uit. Ziet er goed hittig uit. Ik kan je eens doen. Vals naar om. Ja, hij is goed zo'n hond, Maar maar... het is goed, zeg maar. Ja. Ehm, Maar nou jongen, had je geen traps? Spijtig, het is een trap. Erg spijtig. ja, ik weet het. Wel eens, kijk. Oh ja, bro. Wat doet dit?
Ja, die idee. Sowieso. Oké. Ja, Wat? stuur die. Knal. Ja. Jammer Klaas. Maar het had hij wel 1200 kosten. Zo. Dus, Nou, die viel ik gewoon af. dat dan. Nou, ben ik? Wat denk dat die man had? Du speelt een counterdeck, maar du hast geen counters. We hadden nou legit al aan 15 minuten filmpje zonder dat du een counter had. Ik ken ik niet zo aan. Wie doet die? Ik special Praat. in uit mijn graaf. In def. Ik versteer er niks van, maar het is heel jong. Doe dat maar even. Ik ken dat. Zullen we deze hond? Want deze. Woehoe. Special en ferry. Uit graaf. Ik? Hey. Oh, wat doen we? Fuck you, bitch. Ah, het ben ik wordt werk. Pak hem eens zitten. Wat kan dit ding? Oh. Ja, dat is echt net. Ik summon dit. Ja, ik summon dit. Ik summon. Oké, doe het maar. En deze kit. Oeh. Ik zie dat terug wel weer sterker. Ja, jongen, door shirtje combo's, dat Ik was shot, nooit ja. zien omgaan. Jongen. Ik doe een normal summon voor 12 mensen. Wat is Hey, dat? jij is een Shot er facepalm. oersterk uit, jongen. Een facepalm achter de camera. Ja? Hoe voelt het? Erg mooi. Iedereen die het ooit Darkglow spelen had, goed nou. Normal summon X-Stil. Wat doet die? Niks. Hey, ik ken een effect kopiëren. Zo. Graag niet. Dat effect op de ziekje, dat wie die net interessant genoeg. Wat voorziet. Die sound effects die je trouwens ik bij. Ja. Ja, dat geven we hem aan. De score een kaartje. Add een kaartje. Zo, maar goed uit. Ik zie Alex niet aan. Ik vind het mooi dat er eerst normal doet en dat er daarna begint te ziekingen. Net dat het monster zieken die letterlijk uit het dek bij special dat er uit elkaar kan. Nee, Net nog. nee. Dat is net nog. Die special die ik beter maar Het is dat Danny die ik counterferry beter maar aan zonder- de volgende beurt. Het is dat Danny counterferry speelt zonder counters, maar... Op het moment dat die jongen eerst les gaan, die heeft alleen maar monsters. Ja, Ik ken er niks van. dat is, die doet iets, hè? Er speelt één anders, door is twee keer anders die Ja. hebben. Die doet goeie shit. Ja, die doet heel goede shit. Toch? Echt, ja. Nee, Dat is dus crack en mirror force, drowning mirror force, ja. maar de meest wel Die doet monsters zijn. wat en doe ik dit. Nee, die is wel goeie shit. Ik gebruik zijn effect. Doe dat eens maar. Want deze zijn effecten maar. En dan mag je iets van de score. Hoe is geen cost te betalen, ja. Wat dan? Je neemt het effect door, net de cost. Ah, goeie shit. Gaan we doen. Huts. Nou, je had bij die vieze anders op horen. Ik ga helemaal geen Oh ja, die dik had sowieso anders op horen. Wat een dik. Wat een dik. Ik gewoon net het monster knallen, maar Nee, het spel doet niks waarom door. deed ik dit nog al, hè? Ja, dat is wel weer. Dus juist het merk misschien breiwerk. Ja. Wat jij hebt die proxy Nightmare Unicorn. Bok maar op, door het pakken, een extra deck, dan doet het mij. Ik ga er maar in, dus ja. Als er maar eerst mee. En welke haast toe dan? Wat jank is het? Celestial Night Lord Tarzan. En wat doet hij? Zijn anders dat aan de ik weet endphase? het. Zijn anders dat aan de endphase of net? Dat gewoon alleen naar die battle. Ik weet er meer. Skop en kom eruit. Ja, dat wel. Waarom denk ik dit al eens aan? Omdat ze nog iets staan van al best. Dit is wel minder combo's, hè, zeg. Voor iedereen die subscribed is op dit kanaal, Ja. sorry voor deze content. 16 op 16.
Wat staat dat nou weer op? Al ben je sterker of zo? Weet je? Nee, maar ja, anders. Dat is 22. Dat kan ik dan doen, ja. So fuck you. Tot eind feest? Ja, Oké, shit, dit. die monster is daar, Die is hè. fucking there. Dus, Ja, En dat kost die 1600. vandaag. Iemand. Was al zijn 3 damage. Draften. Ja, joh, maar die man die overleeft dit nou. Pak alsjeblieft goede kaartjes, Danny. nee, dat ook niet. Je hebt legit in Excel en past. Die kan dit net binnenlaten. Activeer die. Nou joh, nog maar goed stormen die kaartjes. Nou, wat gaan we doen? Is dit goed? Nee. Ja, goed? Nee, het is net goed. Wat dat is, jong. Even jou gedaan. Ja. If this card is destroyed, it feel 3. Ja, goeie shit, hè? Ja. Ja, wat hak daar nou? Man? Niks. Oh my god. Maar deze wordt nog wel 2K. Daarom. Zo sterk. Daarom. Bijna even sterk als Winters. Maar, Nou, doe het. dan best het. Zo. Ik denk dat Danny wel hard in je scoopfase zit. Is dit een jangvader? Nee, nog niet. Nee, nou nee. Nee. Doe die. Die man die short denk direct naar jou. Special in. Special die. En die, maar ik ben in een special. Die. Dit ken? Het kan hè. Dit ken het. Normaal zie je in defense special, dan weer een link in defense. Nee, special summon het target. Gewoon Dark Lord. Even zien wat zit je bij het kaartje en dan gaat de camera net zien. Ja, dat zou dat net maar. Even zien. Ik zit er op de camera. Hè? When discard a special summon for a graveyard, target one fairy type in your graveyard, except Dark Lord Superbia, special summon that target. Ja, dat mij. Dikke hypercombo. Echt een hypercombo dan dit nou. En dan? Dan. Zit ik jank. 2 kaarten op hand, 2 monsters op veld, Ik in ken counter het effect fairy bij deck dit zonder ding, hè? counter. Oh god, jezus. Ja, discard een kaart. Take one Dark Lord. Hoe is het mogelijk dat je dit verliest? Wat een kutdag is. Wat een kutdag, joh. Gewoon een kudde eigenlijk. We speelt alleen maar traps. Toen was er net een traps, jongen. Ja, Hoe dus was dat dat? bedoel ik. Discard die en Wat bedoel ik? We speelden van mijn jochen monsters, zoals ze alle op hand. Ja. niet. Het heeft een kaartje. Ik kan niet beter dan deze zitten, jongen. Ik ga gewoon verkeerd stacked. Nou ja, ik denk ik ga die nooit monsters nodig, ja. Stek dan beter. Wat denk je hè? Ik haal je niks. Ergens ik niks. Shit, dan ben je er ook mooi op. Een droogje. Nou, doe die maar. Hoe christelijke denk je aan bij? Zult er gewoon dus. Omdat het kaart. Hierop. Dat is wel leuk, weet je dat. Hierop constant dat het spel er goed uitziet, alleen dat je jankt ik constant dat dat keur is. Ja. Dat vooral. Had ik die al damage zien of zo? Nope. Check. Hij Gewoon wordt, die self-damage ding. hij wordt damage Op dan, twee. ja. Doe neemt het graag. Beter shit op, dit wordt al 20 minuten het hele filmpje, dus dat is toch een night denk ik best. Effectje? Ja. Nou die. Ja, nou. Dan gaat die terug in deck en dan neem ik die monster over. Ken dit? Yep. Ja, Nou, veel plezier ermee. ja, ja. Dan dog. Battleface? 40, ja. Dit is een eigenaar. Volle idee, jongens. Wat is ik sterker terwijl dat een van die hebben? Hij leidt hem in kant. Mag ik dat doen? Yep. Fairy monsters on the field. Aha, zeker. Dan moet je weer al die sterker. Met al die fairies. Oh ja. Jongetje, 28, dat is zo'n 40. Zo'n 60. Main festival. Link. Ja, hey. Zwaar dit ding. Godsamme, Jongen. Nou, zet. Ik pak. En ik scoop. Nope. Wat een kut. Al de raad op Eh, de die- stoel. Dit is echt kut. Alex, de deck is kut. Ik gooi het in de kliko.
En Hoe dan ik is even het? de rest van zien. Hoe is het mogelijk? Dat is toen net een trapjes pakken. Gewoon het in. Ja, wat ken ik nou? Dan krijg je een keer een fietsiermatch. Ja. En dan verliest van het orenpalpendek. Ik jou Menno Dark Lord. Ja, ik kan er heel hard niks doen. Doe ik het eerst. En hoe verliest? Ik pak een countertrap. Wat er hier Wat koude trap ik wat al. is een countertrap deck zonder dat ik een keer een counter pak? Zit er eigenlijk wel koude traps in? Ja. Ik ben alleen maar monsters, ik ben 4 monsters. Ja. Het is een trap. Ik kan er nooit zo in deze. Daarom. Goed. Nou, dit weer mijn fietsenmatch. Het wie bij Ik doe dit Janke. net weer. Het wie bij Janke. Als Nou dat ja, op- laten we eerlijk zijn, dan haast het beter niet en dan kijken op zijn fietsje met het denken. Ik krijg ik een minder doen wil ik wel. Dat is een opmerking van die fans, Danny. Ik heb hier nooit een counter-ferry deck. Dat is echt niks. Ik heb hier gewoon nooit een deck van Alex. Dat is echt gewoon niks. Dat is echt een grootste oplegger die ik heb. Nou, maar toen zeg Dit is gewoon een oplegger. Ja, zie je. Nou, dit wie een steltje misselijke met een hond, vooral deze. Ram kan niet Gradien. Ja, het wie Ja. de boer. Erg sterk. Daarom. We hebben een hele hoor upload. Daarom. Wat waren die om? Ja. Dan krijg ik een paar meldingen op de telefoon. Alex heeft weer een filmpje opgeload. Of weet ik het wat er komt te staan? Of... Ik weet het ook niet. Nou, dat kan. Die man die had een goede tafel. Het wordt nou wel zakken dat het nou echt Better niet dan is. Jelmer. Better dan Jelmer. Wat is dit nou? Echt een special guest van niks. Ja, moeilijkaatje. Zit wel mooi, chick. Van wie waar de content van jou, dat zit sterk gewaardeerd. Ja, dat wel. Ja, als ik dit in film keek gewoon uit, ja, maar die interesseert zich niet. Dat snap ik. Zelf weet het niet nou. Dat maakt hem niks uit. Ik denk dat iedereen na 2 minuten nog kapt is. In ieder geval Kuiper, die is na een minuut, dat is iets hard van, ik kon net de Sjen hoe mij hoe intense voorrollen, door terwijl te proberen te denken hoe een daglood kaartwerkers. Ja, het is gewoon een kudde. De enige Dat is werkelijk een kudde. die- Dit is het beste wat eruit Rating gaat. en ziekte. Ik denk dat ik echt Jan shot dit Max Plays die Ja, gaan, maar dit tuurlijk. deck. Hoe ken je jou nou? Shout out to Jan. Shout-out to Jan. Serieus, ik denk dat ik Ja, Max die- Plays die ja. en gaan, maar dit deck. Gewoon, ik had het beste eruit halen wat erin zit. Namens iedereen die de dek kent, nee. Nou, bedankt jongens. We kapen er een einde aan. Ja. Ik al eens lastig van die bloemen pion. Daarom. Vrede. Hallo. Hey.